Goedemorgen. Stamboekkeuring in Bokstel. We beginnen met keuren. De jury is in de baan. Iedereen welkom. We hopen op een mooie dag met een veilige keuring. Dat alles lekker vlot verloopt. En dat het weer ook goed blijft. De baan was enigszins nat, dus de veulering ziet er iets anders uit dan anders. We hebben hem aangepast. Dus dat is waarom het nu er zo bij ligt. We hebben naar het droogste stuk gezocht. Voor het voorbrengen van de veulens. U kunt bij het secretariaat een bonnetje kopen. En dan staan er voorbrengers klaar. Als u een bonnetje inlevert, dan bij een van hen. Spreek het even zelf goed met ze af. Dan brengen zij uw veulen voor. Veel succes en graag de eerste hengstveulens naar de baan. PT. Prima.
Goedemorgen allemaal, welkom op de stamboekkeuring hier in Boxtel. We beginnen met de hengstveulens. Met mijn collega's Jolanda Slootjes en Wieneke Waaier gaan we vandaag de paarden hier keuren. We beginnen met de uitslag van het eerste hengstveulen nummer 1. Een voldoende ontwikkeld veulen die iets bespierder mag zijn, wel lang gelijnd en ook goede lengte in het voorbeen heeft. Met een voldoende bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap laat hij een taktmatige stap zien die ruim genoeg is, maar iets actiever zou mogen zijn. In de draf maakt dit veulen een goede houding. Laat een goede takt zien en ook een goede souplesse. Dit veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van de nummer 3. Geboren op 24 mei. Een heel goed ontwikkeld, horizontaal gebouwd veulen met een goede halsstand. Een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Een veulen stapt actief en takmatig. In draf maakt hij voldoende houding, ook voldoende buiging in het achterbeen. Dit veulen krijgt ook een tweede premie. Er is een autosleutel gevonden. Hij ligt bij het secretariaat. Dus kijkt u even of u uw sleutels nog weet. Er is een autosleutel gevonden. Die ligt bij het secretariaat.
De uitslag van veulen nummer 6, geboren op 14 juni. Een goed ontwikkeld veulen met voldoende rasuitstraling. Die in de bouw iets gerekt is in het middenstuk. Een voldoende hals heeft iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. In de bovenlijst zouden we hem op het lendengedeelte graag iets sterker willen zien. Wel een veulen met heel veel lengte in het kruis. Veulen heeft fijn beenwerk wat van goede kwaliteit is. In de stap laat hij een takmatige stap zien, zou iets actiever in het achterbeen mogen doortreden. In de draf waardeert het veulen zich op, laat een draf zien met een goede souplesse, ook een goede tact en een goed achterbeengebruik. Dit veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van nummer 5, veulen geboren op 10 juni. Een hoogbenige veulen met een luxe rasuitstraling. Veulen heeft veel lengte in het voorbeen. Is verder evenredig gebouwd. Beschikt over fijn beenwerk wat lang gekoot is. Ook droog is, goede kwaliteit heeft. In de stap laat hij een takmatige ruime stap zien. In de draf maakt hij veel houding. Zet het voorbeen ruim weg. Komt voldoende door met het achterbeen. Veulen krijgt een tweede premie.
De uitslag van nummer 10, veulen geboren op 4 juli. Een voldoende ontwikkeld veulen die iets langgeleinder in de bouw mag zijn. Een veulen met een voldoende rasuitstraling, voldoende edel hoofd. Heeft een verticale hals die ook iets meer lengte nog mag hebben. In de bovenlijn zouden we graag iets sterker zien, met name op het ruggedeelte. Wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap laat het veulen een takmatige stap zien die wat meer ruimte mag hebben. Ook iets meer activiteit in het achterbeen mag laten zien. In de draf maakt hij een voldoende houding. Laat erbij ook voldoende tact zien, maar mist daarin ook toch iets de kracht en de ruimte. Veulen krijgt vandaag een 3e premie.
De uitslag van nummer 9, geboren op 27 juni. Een langgelijnd, iets gerekte veulen met heel veel opzet. Veulen zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Er is wel veel lengte in het voorbeen. Beschikt over een goede bovenlijn. Een recht kruis heeft fijn en lang gekoten beenwerk. In de stap maakt ze wel veel ruimte, maar is zo nu en dan mist ze iets de takt. In de draf maakt ze een goede houding met veel buiging in het achterbeen. Veulen krijgt een tweede premie.
was nummer 7. De uitslag van nummer 7, geboren op 21 juni. Een goed ontwikkeld, iets naar voren gebouwd veulen met een edelhoofd, een iets horizontale hals. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, dus ook hoog in het kruis. In de stap zien we, of in de draf zien we een veulen wat voldoende opwaarts draaft, ook met een voldoende gebruik van het achterbeen. In de stap zien we toch een afwijkende bewegingsvorm in het linker voorbeen, wat we op stand ook zien. Door deze afwijkende stand en afwijkende bewegingsvorm linksvoor kunnen we dit veulen helaas niet primeren.
De uitslag van nummer 8. Een langgelijnd horizontaal gebouwd veulen met heel veel lengte in het voorbenen. Met een verticale hals die iets langer mag zijn. Veulen beschikt over een correcte bovenlijn. Heeft fijn beenwerk wat lang gecoat is. Ook beenwerk wat verder correct gesteld is. In de stap laat hij een actieve stap zien die iets meer ruimte mag maken. In de draf maakt dit veulen een mooie houding. Heeft ook een goed achterbeengebruik. Dit veulen krijgt vanwege de correcte bouw en het correcte beenwerk een eerste premie. De eerste premie van vandaag. Het is Qatar nummer 8, Dirk, een zoon van Tide met een stermee van Duitse. De zakte in eigendom bij Baan van Vlaanderen en Nistelrode. Van harte geproduceerd.
De uitslag van nummer 4, Veulen geboren op 1 juni, voldoende ontwikkeld Veulen die een edelhoofd heeft, een iets zware hoofd-halsaansluiting, een verticale hals die iets meer lengte zou mogen hebben, een Veulen met een goede schouderligging, met een voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Veulen beschikt over heel fijn beenwerk, is lang gecoat, is verder correct gesteld in het beenwerk. In de stap laat het Veulen een ruime stap zien met voldoende buiging, is ook correct in de afloop van het voorbeen. In draf zien we Veulen maar toch met een iets te hoge ritme draaft, iets te weinig tot draging komt, ook iets meer houding zou mogen maken in de draf. Veulen krijgt mede door het goede beenwerk en de correcte stap nog een tweede premie. Het laatste hengstveulen van vandaag gaat nu de baan in, dus vanaf nu kunnen de merrieveulens aangemaakt worden. Dus merrieveulens kunnen zeg maar de baan erin lopen.
De uitslag van het laatste hengstveulen, nummer 11. Geboren op 6 juli. Een hele luxe veulen met veel rasuitstraling. Een goed ontwikkeld veulen dat hoogbenig is en lang gelijnd. Correct in de bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Veulen beschikt over veel lengte in het voorbeen. Heeft fijn beenwerk wat lang gekoot is. Ook van een goede kwaliteit is. In de stap laat hij een correcte takmatige stap zien. Zou iets meer ruimte nog in de stap mogen maken. In de draf voldoende houding. Ook een goede souplesse. Zou iets meer kracht vanuit het achterbeen nog mogen ontwikkelen. Maar vanwege de correcte bouw en het correcte beenwerk vandaag een eerste premie.
Nummer 21, het eerste merrieveulen van deze dag. Geboren op 15 juni. Een goed ontwikkeld veulen met een goede rasuitstraling. Een verticale hals die wel iets zwaar is in de hoofd-halsaansluiting. Veulen met een hele correcte schouderligging. Ook sterk in de bovenlijn met een lang kruis. Laat dit veulen een ruime en actieve stap zien met een correct voorbeengebruik. In de draf laat ze een mooie opwaartse draf zien waarbij het voorbeen goed wordt uitgelegd en het achterbeen ook krachtig onder de massa wordt geplaatst. Veulen kan ook iets schakelen. Dit veulen krijgt een eerste premie. De eerste premie bij de merrieveulens was catalogus nummer 21, Verleefje van de Oude Kleefse Baan. Een dochter van Tide uit een stamboekmerrie van Tjebbe. De fokt werd aan Rosselen over als van harte proficiat. En dan was er bij de hengstveulens ook nog een tweede eerste premie. En dat was Dario Kaart, een zoon van Jeppe. Een sterheider van Sipke. Vochten in eigendom bij Korte en Weert. Van harte proficiat.
De uitslag van nummer 17, geboren op 25 mei. Een langgelijnd, goed ontwikkeld veulen die in het hoofd beslist edeler moet zijn, meer expressie mag hebben. Ook mist iets nek. Voldoende lange hals die iets horizontaal is. Het veulen heeft een correcte bovenlijn, ook een voldoende lang kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap blijft het veulen erg kort, mist zo nu en dan iets de takt. In draf maakt het veulen voldoende houding. Legt het voorbeen ook voldoende uit, zou in het achterbeen nog iets meer onder mogen brengen. Veulen krijgt vandaag een tweede premie, mede vanwege de correcte bouw.
De uitslag van nummer 23. Een veulen met veel rasuitstraling, lang gelijnd, met veel lengte in het voorbeen. Zou in de hoofd-halsaansluiting nog iets lichter kunnen zijn. Veulen met een voldoende bovenlijn, ook veel lengte in het kruis. In het beenwerk is hij voldoende droog, maar zien we toch een iets ongelijke stand in het voorbeen. Dat zien we in de stap, maakt hij voldoende ruimte in het achterbeen, ook voldoende tact, maar zat ook in de stap het linker voorbeen iets afwijkend weg. In draf maakt dit veulen een goede houding met een heel goed achterbeengebruik, kan goed schakelen. Maar vanwege de afwijkende stand in het voorbeen krijgt het veulen vandaag een derde premie. Even een oproep voor de auto naar tweede met het nummerbord K942TL. Dat is een hoogstaande. Om die te verplaatsen, want er is een tweede met zijwaarde daarnaast die er niet kan. Dat is onhandig. Dus graag verplaatsen. Nummerbord K942TL. Een zwarte hoogstaande. Rechtstreeks.
Nummer 18 beschouwen was niet gekeurd. Veulen is vandaag niet helemaal rad.
De uitslag van nummer 15, geboren op 21 mei. Een goed ontwikkeld, hoogbenig en lang gelijnd veulen die veel lengte in de voorbenen heeft. Ook een lange hals heeft die misschien iets verticaler mag zijn. Beschikt over een correcte bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Beenwerk is fijn en lang gecoat. In de stap laat hij een takmatige en ruime stap zien die misschien iets actiever door mag stappen. In draf maakt het veulen wel voldoende ruimte, zet ook het voorbeen voldoende ruim weg, maar zou daarbij nog iets meer houding, iets meer opwaarts mogen gaan. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
De uitslag van nummer 22. Veulen geboren op 23 juni. Een goed ontwikkeld veulen met veel front die in de hoofd-halsaansluiting wel iets lichter mag zijn. Een verticale hals heeft die voldoende in de bovenlijn is. Iets meer lengte in het kruis mag hebben. In de stap is hij voldoende takmatig, zou iets actiever mogen doorstappen. In draf laat hij een voldoende opwaartse draf zien met wel een goed achterbeengebruik, maar zou er bij het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
De uitslag van nummer 19. Veulen geboren op 30 mei. Een heel goed ontwikkeld veulen met heel veel rasuitstraling. Een edelhoofd, heel mooi in het front. Een veulen wat opwaarts gebouwd is, ook heel evenredig in de bouw is. Is iets hellend in het kruis. Veulen heeft fijn droog beenwerk, maar zou in het voorbeen iets correcter gesteld mogen zijn. Ook iets minder sabelbenig in het achterbeen. Veulen heeft op dit moment echt heel veel spanning, wat zijn presentatie echt niet ten goede komt. In de stap blijft hij kort en gehaast. Mist er nu en dan ook de takt. In draf maakt het veulen wel houding. Hij heeft ook wel buiging in het achterbeen, maar maakt daarbij de pas niet af. Maar toch vanwege de goede bouw en de goede rasuitstraling vandaag nog een tweede premie.
De uitslag van nummer 20. Een veulen met een goede rasuitstraling, veel front, een voldoende lengte in de hals, ook een correcte schouderligging. Veulen zou in de bovenlijn wel iets geslotener mogen zijn. Beschikt over correct beenwerk, is droog, is ook correct gesteld. In de stap laat ze voldoende tact zien, maar is daarin iets kort en iets gehaast. Zou iets meer mogen doortreden in de stap. In draf maakt ze een voldoende houding, laat ook voldoende souplesse zien met een voldoende buiging in het achterbeen. Veulen krijgt een tweede premie.
Nummer 14 hebben we stopgezet. Is niet helemaal rad vandaag. Dus die is beschouwen was niet gekeurd.
De uitslag van nummer 13. Een langgelijnd iets gerekt merrieveulen wat in de bouw iets opwaartser mag zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Is wel correct in de bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is correct met goede hoeven. Stap laat het veulen een ruime en voldoende actieve stap zien met een correcte afloop van het voorbeen. In draf zien we veulen wat tot de oprichting wat meer iets op de voorhand blijft lopen. Ook iets krachtiger in het achterbeen mag doortreden. Dit veulen krijgt vandaag een tweede premie. Een oproep voor catalogus nummer 12. De nummers zijn nog niet afgehaald en van de rubriek nadat. Dus mochten jullie hier zijn, dat is meneer Van Hinten uit de Lunge, graag de nummers afhalen en melden bij de ringmeester. Want anders gaan we dadelijk de ring ombouwen en dan wordt het lastig. Dit met een veulen nog te nakeuren.
De uitslag van nummer 16. Een goed ontwikkeld, hoogbenig, langgelijnd veulen. Veulen met een goede rasuitstraling. Ook een mooi front met voorbeenlengte. Zou met een voldoende bovenlijn. Zou iets minder hellend in het kruis mogen zijn. Het beenwerk is heel fijn en lang gekoot. Ook droog. Is wel iets sabelbenig in het achterbeen. In stap blijft dit veulen erg kort en gehaast. In draf maakt ze voldoende houding. Zet ook het voorbeen mooi ruim weg. Maar zou in het achterbeen nog iets krachtiger mogen doortreden. Mede vanwege de goede rasuitstraling krijgt dit veulen vandaag een tweede premie. Dit was het einde van de veulenkeuring. We gaan urbaan ombouwen tot rubriek 5. Het duurt eventjes een kleine pauze. Dit stuk is beter. Loopt hij dan niet beschijnt? Nee, hem doe zo. Ja, maar dan pak je hem vanaf de app. Kijk, want zij hebben de camera hier staan ook, hè? Dat maakt dat niet uit. Ja, oh, Jan Heining dacht deze. Ja, maar het is overal naar boven. Ja, maar als je hier de hoek hebt, is toch prima? Deze hoek is goed. Nee, maar die moet 10 meter zijn. Oh. Nee, maar wat is hiervan? Deze. Dan hebben we toch precies die dingen eruit. Ja, dan heb je het beter. Dan heb je alleen hier. Maar je kunt ook zeggen, want dit is, je kunt die tent ook een stukje hier naar voren zetten. Ja. Als je daar naar die Jan Heijn, je kunt hem daar gewoon. Ja, maar dan kun je hier hem. ja, maar dit is midden, hè? Dit is midden, maar dan maak je hier een. Ja, deze. En dan zet je je tent in. Nee, je kunt de tent hier zetten. Ja. Want als je in het punt eindigt, dan heb je nog. Ja, hij moet niet te veel zo doen. Nee, we houden gewoon 10 meter. Ik pak met die meiden wel de tent op. Wil je dat doen? Wij pakken de tent op. Gaan we nou zo?
zo en alleen de huid gedaan. Zo valt wel mee. Ja, ja, maar ik zet niet rechts op. Ja, ja, ja. Nee, dan heb je niet zo'n spits. Met een haal. Weer die tent, hè? Nee, hij moet even een kwartslag draaien. Zullen we dat even doen? Want anders lopen we hier de hele tijd tegen dit aan. Yes? Even terugpakken. Even een kwartslag. Dus jij moet naar een spaceplek lopen. Oké. Zo? Ja. Misschien moet je wel even volgen. Ja, dat is hier ook. Maar ik heb mijn handen voor je. De tafel, die mag hier naartoe. Met de koelboxen die hier staan.
van rubriek 5 naar de vooropstelling. Ik dacht dat hij er nou meteen in ging, maar ze staan allemaal een beetje door elkaar heen. Nou, hij staat nou nog niet echt helemaal voor erin, dat komt wel naar binnen. Dus ze konden wel, we hebben wel een stand, zeg maar de standtijd, mocht ze hier wel op kunnen rijden. Dan is die, even kijken, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
naar binnen gaan. Hoi. We wachten nog op catalogus nummer 27 voor rubriek 5. Catalogus nummer 27 voor rubriek 5. Met spoed naar de baan. Laatste kans, catalogus nummer 27. Nathalie van Os uit Tilburg. Met catalogus nummer 27 na de vooropstelling. We gaan van start met rubriek 5. Catalogus volgorde rondstoppen.
De uitslag van nummer 28, een 4-jarige veulenboekmerrie met een goede rasuitstraling, een edelhoofd die voldoende licht is in de hoofd-halsaansluiting. Ook een voldoende verticale hals heeft met voldoende lengte. Een goede schouderligging, is iets sterk in de bovenlijn. Met een iets hellend kruis, maar wel met voldoende lengte. Het beenwerk is van goede kwaliteit met royale hoeven. Is iets sabelbenig gesteld in het achterbeen. In de stap laat ze een wat gehaaste stap zien. Zou er ook meer regelmaat in mogen laten zien. Ook meer lichaamsgebruik. In de draf zien we eigenlijk hetzelfde beeld. Blijft erg strak in de rug. Met weinig lichaamsgebruik. En zou iets krachtiger en iets meer met regelmaat het achterbeen onder de massa mogen plaatsen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
De uitslag van nummer 29, een 4-jarige merrie met voldoende jeugduitstraling, ook voldoende rasuitstraling met een sprekend hoofd. Zou iets verticaler in de hals mogen zijn, wel met een voldoende lengte in de hals. Een goede schouderligging, ook verder voldoende in de bovenlijn. Zou in de lenden iets aangeslotener mogen zijn. Is ook iets hellend in het kruis. Het beenwerk is... zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen, zou ook iets correcter in de beenstanden kunnen zijn. In stap laat ze een erg korte pas zien, is ook iets gehaast. Laat ook niet iedere keer de goede regelmaat zien in de stap. In draf legt ze wel het voorbeen goed uit, maar zou meer over de rug moeten komen. Ook meer kracht vanuit het achterbeen mogen laten zien. Mist daarbij ook nog iets de balans en de gedragenheid. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
De uitslag van nummer 30. Een 4-jarige horizontaal gebouwde merrie die een goede rasuitstraling heeft. Edel hoofd. Een verticale hals. Zou in de schouder iets schuiner mogen zijn met een voldoende bovenlijn. Het kruis is erg hellend en kort. In het beenwerk zou hij iets meer kwaliteit mogen hebben. Is in het voorbeen ook redelijk onderstandig. De stap is voldoende ruim, ook voldoende takmatig. Zou iets actiever in het achterbeen mogen doortreden. In de draf blijft deze merrie erg op de voorhand. Zou de passen ook ruimer mogen maken. Ook iets meer kracht vanuit de achterhand mogen tonen. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
voorlopige opstelling van rubriek 5. 26, 32, 31. Dus voorlopig op kop 26, gevolgd door 32 en dan 31. Ja, dan hierbij de uitslag van rubriek 5, de premiekeuring voor 4 jaar en oudere Veulenboekmerries. We hebben 3 merries terug in de ring voor primering. We beginnen met de toelichting achteraan. Dus op de derde plek nummer 31. Een 4-jarige merrie met een voldoende rasuitstraling, ook voldoende jeugdige opdruk. Met een lichte hoofd-halsaansluiting die een voldoende lengte in de hals heeft, wel iets verticaler in de hals mag zijn. Merrie die beschikt over een correcte bovenlijn, is iets hellend in het kruis. Hij beschikt over droog beenwerk, zou iets royaler in de hoeven mogen zijn. Is erg Frans in de bewegingsafloop in het voorbeen. In de stap laat hij een voldoende ruimte en voldoende kracht in het achterbeen zien. In de draf voldoende ruimte en kracht in het achterbeen. In de stap zien we toch iets ongelijkheid in het voorbeen, in het wegzetten van het voorbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 32, een merrie met een jeugdige opdruk, een goede rasuitstraling met een edelhoofd, een lichte hoofd-halsaansluiting, voldoende verticale hals, is ook correct in de bovenlijn, zou over het algemeen iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben, ook iets minder hellend in het kruis. In het beenwerk is hij van voldoende kwaliteit met hele royale hoeven. In de stapplaats een voldoende takmatige stap zien.
waarbij het voorbeen ruim wordt weggezet, maar waarbij voor een hele goede stap iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. In de draf daarentegen blijft ze erg kort en gehaast. Met een hoog ritme zou er meer tot draging moeten komen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En op kop in deze rubriek nummer 26, een 9-jarige merrie die voldoende duurzaamheid toont. Een merrie met een hele royale voorhand die in de totale bouw iets opwaartser gebouwd kan zijn. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Beschikt over een goede schouderligging en een hele lange schouder. Is voldoende in de bovenlijn. Het beenwerk is voor de leeftijd van voldoende kwaliteit met royale hoeven. In de stap maakt ze voldoende ruimte, zou iets actiever door mogen stappen. In de draf zien we hetzelfde als bij nummer 231. Ze blijft erg op de voorhand, heeft daarbij weinig kracht en weinig zweefmoment. Ook voor deze merrie een opname in het stamboek met een 3e premie. Dus de 3e premie voor bedrag 26, 32, 31. En die volgorde dan is het eigenaar is een hartstikke. Meteen oproep voor de 3-jarige, rubriek 6, om naar de voorstelling te komen. Ik doe nog even een ereronde. Van de volgende rubriek is bedrag nummer 38 afgemaakt. Dus we wachten op de 5 kaarten. Totaal 33 tot met 37. Rubriek 6, premiekeuring van 34 voor de bedrag.
Even nog een puntje van orde. We gaan door met het programma, dus er komt geen pauze meer. De jury wil graag in één keer alle rubrieken achter elkaar afwerken.
vooropstelling, voorlopige opstelling. Bestaat van 33, 34, 36 en 37. Nogmaals, 33, 34, 36, 37. Voor de vlotte doorloop krijg ik verzoek om rubriek 7 alle paarden gereed te hebben. Deze hoeven niet in een vooropstelling. Nummer 37 mag 1 plek omhoog. Dan volgt hier de uitslag van rubriek 6, premiekeuring 3-jarige Veulenboekmerries. 4 merries terug voor de primering, dus de hele groep terug. Op de 4e plek geplaatst nummer 36. Een grootramige, langgeleide, horizontaal gebouwde merrie met een mooi front, ook veel lengte in het voorbeen, een goede schouderligging, een correcte bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is fijn met de royale hoeven, is iets sabelbenen gesteld in het achterbeen. In de draf laat ze een draf zien die voldoende opwaarts is, ook met een goed achterbeengebruik. Maar zoiets meer lichaamsgebruik daarin mogen laten zien. We hebben ze heel lang door laten stappen, maar ze blijft heel veel spanning houden in de stap. Blijft daarin ook erg kort en mist zo nu en dan de takt. Maar mede vanwege de goede rasuitstraling, de correcte bouw en de correcte draf wordt deze merrie vandaag opgenomen met een 3e premie.
Dan als derde geplaatst nummer 37, een voldoende jeugdige merrie die iets edeler in het hoofd mag zijn. Wel een lange verticale hals heeft, ook correct gebouwd is. Verder met een goede bovenlijn. Het beenwerk is fijn en hard en droog, is ook correct in het beenwerk. In de stappen, in de groep gaat ze steeds beter stappen met steeds meer ruimte en ook steeds meer tact in de stap met een goed wegzettend voorbeen. In draf draaft ze met een voldoende achterbeengebruik, zou nog iets krachtiger en iets meer draging mogen laten zien. Maar mede vanwege het correcte beenwerk en de correcte stap vandaag een opname in het stamboek en een sterverklaring met een tweede premie. Als tweede geplaatste nummer 34, een langgelijnde, iets naar voren gebouwde merrie die in de opdruk iets jeugdiger mag zijn, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben, maar wel een hele correcte bovenlijn heeft. Ook veel lengte in het kruis, beschikt over droog beenwerk, ook correct gesteld beenwerk. Een merrie die een hele takmatige stap laat zien. Met veel ruimte, is iets toontredend in de voorbeenafloop in de stap. Een merrie met een hele correcte draf, met een goed achterbeengebruik en voldoende zweefmoment. Ook voor deze merrie vandaag een sterverklaring met een tweede premie. Op kop geplaatst nummer 33, een hele rassige merrie, ook een hele jeugdige merrie met heel veel behang. Een lange hals en een lichte hoofd-halsaansluiting met een correcte bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit met royale hoeven. De draf laat een goede regelmaat zien met voldoende buiging in het achterbeen. Zou nog iets directer en actiever het achterbeen onder de massa mogen plaatsen. Deze merrie loopt op kop vanwege de goede stap. Heeft een hele ruime en actieve stap met heel veel tact en veel lichaamsgebruik. Ook voor deze merrie een sterverklaring met een tweede premie. Dus de uitslag van rubriek 6 is 33, 34 en 36 tweede premie en 33, sorry, 33, 34 en 37 een tweede premie en een derde premie voor 36. In die volgorde. Als de rekker aanhangen, dan doen we nog een ereronde. Weer 3 mooie sterrenmerries erbij in ons kopgebied. Eigenaren van harte proficiat. En meteen een oproep voor rubriek 7. De eerste paard kan naar de dame.
De uitslag van nummer 41, een hele grootramige merrie met heel veel front. Een goede rasuitstraling. Merrie die een voldoende lengte in de schouder heeft, in de bovenlijn ook voldoende is, wel iets arm bespierd. Is erg hellend in het kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen, dus ook sabelbenig in het achterbeen. In de draf zien we een voldoende opwaartse draf met een voldoende gebruik in het achterbeen. We hebben hem nog even rond laten stappen om toch de kans te geven de stap nog iets te verbeteren. Maar hij blijft kort in de stap, ook iets gehaast, moet meer de pas afmaken. Mist zo nu en dan ook de takt in de stap. Deze merrie blijft vandaag stamboek zonder premie.
Ja, je mag hem opstellen hoor. De uitslag van nummer 43. Een 4-jarige merrie met een goede rasuitstraling, een edelhoofd, verticale hals. Merrie die heel veel spanning heeft. Heeft een goede schouderligging, ook een correcte bovenlijn. Is wel hellend in het kruis. Het beenwerk moet duidelijk meer kwaliteit uitstralen. Heeft wel beenwerk met hele royale hoeven. De stap mist op dit moment, we hebben hem nog even door laten stappen. De stap mist op dit moment duidelijk de tact en ook de regelmaat. In de draf blijft hij erg op de voorhand, heeft hij wel voldoende buiging, maar laat hij wat weinig lichaamsgebruik zien. Deze merrie blijft vandaag stamboek zonder premie. De uitslag van rubriek 7, de premiekeuring voor 4 jaar en oudere stamboekmerries. Als derde geplaatst nummer 39. 21 jaar. Mooi dat hij op de keuring nog verschijnt. Een hele rassige merrie met een edelhoofd, ook een goed front. Merrie die in bouw voldoende duurzaamheid toont. Het beenwerk is iets week gekoot in het achterbeen, zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben. Merrie heeft een takmatige stap die iets gehaast is, iets hoog in het tempo is, maar wel voldoende takmatig. In draf laat ze een iets hoog tempo zien, maar laat er wel de tact en regelmaat zien. Deze merrie krijgt vandaag een derde premie. Dan als tweede geplaatst nummer 40, een 7-jarige merrie met heel veel rasuitstraling, veel statuur, een edelhoofd, een lange verticale hals, ook een goede schouderligging. Merrie die in de bovenlijn wel iets geslotener mag zijn, iets hellend in het kruis is. Het beenwerk is
Zou duidelijk meer kwaliteit mogen hebben. Is ook sabelbenig in het achterbeen. De stap is voldoende ruim, maar ook iets gehaast, maar wel takmatig. In de draf laat ze een draf zien die de kracht in het achterbeen mist. Ook meer buiging en draging mag laten zien. Maar vanwege de goede rasuitstraling en de correcte bouw, vandaag ook een derde premie. Op kop geplaatst nummer 42, een 6-jarige voldoende langgelijnde merrie die ook een voldoende jeugdopdruk heeft. Is in de bouw iets gerekt, heeft een lange horizontale hals en iets steile schouder, is correct in de bovenlijn. Het beenwerk is voldoende droog, de stappen ook voldoende takmatig, maar is erg toontredend in de bewegingsafloop voor in de stap. In draf laat ze voldoende ruimte zien, maar blijft daarbij iets op de voorhand lopen. Zou ook iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Ook voor deze merrie een derde premie. Voor een sterverklaring moet de bewegingsafloop correcter zijn.
ja, ja. Hij kijkt hem. Apart, hè? De uitslag van rubriek 8, de premiekeuring 4 tot en met 6-jarige stermerries. Als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 44. Een stermerrie met een goede rasuitstraling, een voldoende jeugdige opdruk. Is iets naar voren gebouwd, maar wel een langgelijnde merrie. Met een voldoende lichte hoofd-halsaansluiting, ook voldoende lange hals. Merrie heeft een sterke bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit met royale hoeven. Merrie laat een ruime en takmatige stap zien, wat een goed ruim wegzettend voorbeen, ook voldoende lichaamsgebruik. In de draf maakt ze voldoende ruimte met een voldoende sterk achterbeen, ook voldoende zweefmoment. Zou nog iets meer oprichting en iets meer lichaamsgebruik mogen laten zien. Deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor promotie. Dan op kop in deze rubriek nummer 45. Een 5-jarige langgelijnde merrie met een hele luxe rasuitstraling. Heel veel statuur met een goed front, lichte hoofd-halsaansluiting. Een correcte schouderligging, ook een hele correcte bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Merrie is horizontaal gebouwd. In het beenwerk heeft ze voldoende kwaliteit. Merrie met een hele ruime en actieve stap die wel iets toontredend is in de bewegingsafloop voor. In draf laat ze een hele opwaartse draf zien met veel achterbeengebruik, ook veel balans en lichaamsgebruik. Deze merrie heeft ook een IBOP gelopen met 86 punten. Met een 8 voor de stap en een 7,5 voor de draf. Deze merrie wordt vandaag uitgenodigd voor promotie. En een eerste premie.
En nog even een ereronde voor deze mooie merries. Vertalers nummer 45 kreeg een uitnodiging voor Exlo. Uiteraard van harte proficiat. En dan is dit de rubriek 9. Een premiekeuze voor 7 jaar en ouder was Termere. En dat is 1 deelnemer, vertalers nummer 46.
De uitslag van rubriek 9, 7 jaar en oudere stermerries. Eén paard gekeurd, nummer 46. Een 8-jarige jeugdige merrie met een luxe rasuitstraling, een edelhoofd, ook een goed front. Is correct in de bovenlijn. Beschikt over hard en droog beenwerk. Is verder ook correct gesteld in het beenwerk. In de stap laat hij een actieve stap zien in het achterbeen. Zou misschien nog het voorbeen iets meer mogen uitleggen. Maar laat ook voldoende lichaamsgebruik in die stap zien. In draf zien we een draf met heel veel achterbeengebruik. Ook een voldoende zweefmoment en veel balans. Deze merrie heeft ook een IBO opgelopen van 80 punten met een 7 op de stap en een 8,5 op de draf. Deze merrie wordt uitgenodigd voor de promotiekeuring en een eerste premie. Gefeliciteerd. En een ereronde voor Kathuis nummer 46 met een uitnodiging voor Exlo. Van harte gefeliciteerd. En dan gaan we verder met de rubriek 10. Premiekeuring van een kroonmerrie. Kathuis nummer 47.
De uitslag van nummer 47, premiekeuring voor kroonmerries. Nummer 47 is een 9-jarige kroonmerrie, een sport A-merrie. Een grootramige, langgelijnde merrie die een jeugdige opdruk heeft. Veel lengte in het voorbeen, een iets stalen schouderliggen, maar wel een hele lange schouder. Is correct in de bovenlijn. Iets hellend in het kruis. Het beenwerk is correct gesteld, ook van goede kwaliteit. In de stapplaats een ruime en takmatige stap zien. Zou misschien nog iets meer door het lijf mogen stappen, maar het is wel een stap met een hele correcte takt. In de draf laat ze ruime passen zien met een goed achterbeengebruik. Deze merrie wordt aangewezen voor de promotiekeuring. En een eerste premie. Eerder ronde voor Kataas nummer 47 met een mooie uitnodiging voor Exlo. Van harte proficiat. En dan beginnen we nog met de laatste rubriek, rubriek 17. Keulenboekhengsten voor sterfverklaring. 2 paarden, betalingsnummer 48 en 49.
De uitslag van de nummer 48, de eerste hengst voor eventuele Veulenboek sterhengstverklaring. Nummer 48 is een grootramige hengst met heel veel statuur, veel rasuitstraling, veel behang. Die horizontaal gebouwd is, iets meer lengte in de schouder mag hebben, een correcte bovenlijn heeft, iets hellend in het kruis is. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen hebben, is ook iets sabelbenig in het achterbeen en weekgekoot in het voorbeen. In de stap laat hij een ruime actieve stap zien met voldoende lichaamsgebruik. In draf zet hij het voorbeen heel ruim weg. Blijft erbij iets op de voorhand lopen, zou iets meer oprichting mogen hebben, ook iets meer draging in het achterbeen. Deze hengst wordt vandaag geen ster verklaard.
proefnummers inleveren. Nummer 49, een 3-jarige hengst, de laatste van deze keuring. Een hengst met voldoende rasuitstraling, een edel hoofd die iets naar voren gebouwd is, ook iets horizontaal is in de hals met een wat steile schouder. Zou in de bouw iets evenrediger mogen zijn. Is erg hellend in het kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben. De stappen maakt hij wel veel ruimte, zou erbij iets actiever en iets krachtiger mogen doorstappen. Tikt daarbij ook iets in de ijzers. In de draf zien we een draf met een heel ruim wegzettend voorbeen. Maar zou in het achterbeen iets actiever en directer onder de massa mogen plaatsen. Deze hengst wordt vandaag geen ster. Dit was de laatste hengst van deze keuring. Iedereen bedankt voor de aandacht en wel thuis. Ja, je neemt, Corrie, je maait het gras van mijn voeten al weg. Hè, want dus ik sluit me daar natuurlijk van harte bij aan. Dat het is een prachtige keuring geweest. Prachtig weer. We hebben in ieder geval geen stof gehad. Ja, ik heb hem verdekt opgesteld. Maar nee, lekkere keuring, lekkere veulens, maar een paar hele mooie 3-jarigen en een paar kanjers op het eind. Dus die zien we nog weer terug op de keuring in Exlo. Dus die wens ik daar heel veel succes bij. En tot de volgende activiteiten, de IBOP onder andere, meld u zich daarvoor aan. We kunnen er nog wel een paar gebruiken die een prachtige test gaan lopen. En wat ik leuk vind, Corrie, jullie wezen daar straks op de prachtige IBOP-testen die de paarden liepen. En dat wordt natuurlijk ook altijd meegenomen bij de afweging om op een belangrijk moment te kiezen voor wel of niet een aanwijzing. Dus die wordt echt wel meegenomen en kan belangrijk zijn voor het uiteindelijke resultaat, het keuringsresultaat. Nou, met die paarden prachtig naar huis, goede reis en tot een volgende keer.